Paul van Dyk, die we benamen kennen als bennenboekenschreeuwer, had nou zijn allereerste dichtbundel uitgebracht bij de A-voek. De titel Famke Versnier refereert naar haar verstoorne Famke. Maar verwacht je net voordat het een super vertrettelijke bundel of een super tere bundel is. Maar het is zo dat dus, Paul van Dyk aan zijn stem voen had om dus het tragische uitdrukken te kennen in woorden. En die woorden die leveren mooie poëzie op en poëzie dat ik echt wat te sissen had. En om je me allereerst hebben we een voorbeeld van te gaan hoe ik het openingsgedicht Genoeg is genoeg om je me voorlezen. Ik neem mijn tijd en waaksen boskleid op mijn lippen. De wien vertraagt mijn stap, nee, onderbrekt mij net. Dit is mijn deerstil paard en ik draag in mij alles wat brutsen is. Mijn handen tillen die nog altijd. Ik ben onderwijs en mij het geduld van oude bjem lang ik naar het ontwijtjen van wudden. Dit is het hier, dat ik weer praten zal. En als ik praat, wacht je dan en onderbrek me net. Ja, het is aan de ene kant een heel dimmen vers en aan de andere kant ik absoluut net verzels, die hem wel jaren kennen hebben. Het is zo dat Bjem een heel soort vak komen in de bundel van Paul van Dyk. Nou ja, Bjem in jouw skaat en dat is ook een element wat Gouders vak komt. En het is zelfs zo dat Bjemmen een hege toon uitsturen kunnen wanneer je help nodig hebben van oren Bjemmen. Het is daarmee dus ook wat een vingerverwijzing voor zelfs naar het stille verdriet wat Paul van Dyk in hem draagt en wat wij dan jaren kennen aan de hand van de bondel. En een heel soort Bjemmen die kunnen zelfs dan taan bosk worden en een bosk kan ik beskoelja zelfs. En aan de andere kant in Hokker Meerke zit net een bosk, want ook de poëzie van Paul van Dyk kan soms uitentroog wat Meerke-eftig wezen. En daar heb ik ook nog even een voorbeeld van voordragen en dat is het gedicht Uitbrekken. Een man strikt door rimpellezen wangen, nekende boeken lees in keurige stapels op een vlier. Plegerig doen ze het stof van zijn eigen. Als ze een voor een oppoetst had, komt er een onboozend loed uit de boekenwaai. Hij is een man van inket, maar de stem tinkt er net op. Kom thuis. Dan pakt een haan hem beet. Hij docht een stap en verdwijnt in de stille boekenkast. Is dit Elysium? Onderaan de slingertrap klampen mensken met papieren wjukken hem aan. Worden we net al hier verhalen, vregen ze. Erin prakken sherryen verder. Oren verblied je hem met vadrachten, ontdoggen hem van zijn stofomslag en kroon je hem ter koning. Do bist wij daar, zei een stem in de verte. Hij schrikt, voortdaliks beloekt de lucht, uit alle hoeken van het hoofd klinkt gerommel, besingelen wordt hij en immer roept climax. Daverend roegel duizenden boeken naar onderen. Vlug doekt er een viever in, tussen het widdekroos droot een kaai en mijn kletstroog wie te klein speelt er uit de boekenkast waai. De wijnkamer in, hij jouwt haar een knikje. Mooi dat is er weer best, zei zijn vrouw en schenkt hem een bakje koffie in. Ja, zat het gedicht ontoond kan van Dyk soms die vrij verhellend wijzen, wat aan de ene kant hele begrijpelijke poëzie opleveren kan, maar aan de andere kant hier naar mijn bedenken ik wel een beetje meer mysterie eruit en terug in kan, zodat de versen dan soms wat spannender worden kunnen. Maar wijs gereisd, Paul van Dyk is zeker daar mystiek in steert en om daar even per voorbeeld van de nemen even naar de schrifttitel staan. Die wat wat soorten van korennamen hebben. De eerste schrift is dan DM. Verwijst dat dan naar de lengtemaat, verwijst het nou weer ergens oors naar. En als het dan al naar de lengtemaat verwijst, waarom dan? De tweede is G-zoon. Verwijst dat dan naar die economische top of misschien weer ergens oors naar. En de laatste, en dan mag ik echt even spieken, is CMAJ-zoon. En dat ga ik even googlen maten en dat blijkt een akkoord te wijzen wat er van tjoegt dat dus Paul van Dyk muzikant is en liefhebber van muziek wat ik wel waarom komt in gewoon versen. Maar zo'n bundel kent het zelfs net oors dat er een hele persoonlijke touch in zit en dat het uitentrouw dus ook wel eens wat particulier wordt, maar dat mag je zeker hinnebruien. Want het is de thematiek, maar ook de verschillende elementen die dan waarom komen, dat het een hele mooie bundel, maar ook een hele geerhingende bundel worden is. En om nog even in staan waaromkerend element daarop waarom te komen, dat binnen de Bjem die ik al neemt ha. Ik wil nog even een
Prilke der van Jane, dat gedicht hier van Bjemmebeen is een heel typisch gedicht van deze bundel, vind ik, en ik een hele mooi gedicht. Maar ik juist dus dat echt dan Paul van Dyk wil boppen dat particuliere dan uitstiert. Dus dit is het gedicht Bjemmebeen. Ik steen stil bij de seem van de bosk. Nou komt het erop aan, mijn kostuums binnen hier voor in je voet waait. Ik steen mijn nekende bast in een bad van verknoekelde bladen, een rook van groen en van wol. Toek een piepje als knieren, ik doe een stap op het iepen terrein van de graide. Zonder de smoeke sfeer van de bosk ben ik een taaien in. Eksters mwaaien me en gaan net terug. Daar ben ik in paden crossen ze. Dags meen ik je dichterbij te komen. Wie bjem en dus eindelijk is groeien, want u zeer docht zal bloeien op een ziel en blom. Het is mooi dat Paul van Dyk nog zijn dichters hier onboaren had. Ik al is de tragiek die er efterlijdt vanzelfs het net wurg. Maar ik ben wel heel benieuwd welke richting dat zijn dichterschap nou opgingen zal. En het mij ook duidelijk wijzen dat ik daar heel benieuwd naar ben. Dus dit wie Famke Versnier van Paul van Dyk.